Dit is een steen uit de Tweede Wereldoorlog die mensen in kampen moesten tillen. Helemaal vanaf onderaan van de trap helemaal naar boven. Het is graniet, dat weet ik sowieso. En hij is heel zwaar. Ja, wel een mooie steen vind ik zelf wel. Dit is een trouwjurk dat in de oorlog is gemaakt door de bruid zelf. Ja, ik vind hem wel heel mooi. Ik ook. Je zou nu niet denken dat het een simpel gordijn is, maar dat het gewoon echt heel duur was of zo. Ik weet wel een beetje hoe je moet naaien, maar het lijkt me wel heel erg lastig om het dan zo mooi te krijgen. Als je in de oorlog leefde, dan moest iedereen genoeg eten krijgen. Wij gaan nu gewoon elke week naar de supermarkt om gewoon brood, boter en melk te halen. Maar vroeger kreeg je daar een bon voor en als die dan op is, dan had je gewoon geen eten meer. Mijn oma verspilt nooit eten. En dan koopt ze een zak met wortels en dan wil ze dat niet weggooien, want dat vindt ze zonde. En daarom wekt ze ook. Dan doen ze eten in een pot met wat water erbij, zodat het eten langer goed blijft. Nou, mijn oma doet dat nu nog steeds met snijbonen, peertjes. Het is wel lekker. Het smaakt gewoon naar gewoon eten. Veel dingen over de Tweede Wereldoorlog in het Verzetsmuseum. Vind ik wel interessant. Ik vind het heel indrukwekkend en aangrijpend. Dat je gewoon bang bent en moet onderduiken. En dan gewoon wachten tot de oorlog voorbij is. Ik zou wel heel graag willen weten hoe het eigenlijk precies was als je in een kast zat. Of als je voor je leven moest rennen. Want eigenlijk in het echte leven merk je het niet zo erg. Wij kunnen dan bang worden van een film. Maar die mensen waren bang dat ze hun leven kwijtraakten. Weet je ook dat het niet altijd leuk hier was. En dan weet je ook de consequenties als er nog een oorlog komt. Nou, als je hier bent, denk je meer over deze oorlog na. Maar omdat die oorlog nu ook voorbij is, denk je ook aan de andere oorlogen die nu wel nog steeds gaande zijn. Nou ja, ik denk soms ook wel aan Syrië. Maar het is vooral, want die oorlog is nu bezig, dus daar volg je alles op het nieuws en zo wel. Maar hier is het niet meer op het nieuws en dan kan je het hier gewoon terugvinden.